De provincie had 300 miljoen euro oer voor projecten die de Friese economie versterken. Het gaat om dwarseme investeringen in bijgelijks toerisme of wettertechnologie. Het geld komt uit de zogenaamde NUON-pot, waarin een bedrag van 1,2 miljard euro zit. De politie had in West-Friesland nog 3 mensen aangehouden voor drugsbezit en het verhandelen van drugs. Het gaat om malje uit Holvert, Nes en Minnetgeer. Bij die laatste waren naast implanten ook nepwapens vonden. Met elkaar had de politie bij het onderzoek nou 9 mensen aangehouden. De ambitieuze plan van meer dwarseme energieproductie in de 3 noordelijke provincies worden bij lange na net helle. Dat blijkt uit onderzoek van de Noordelijke Rekenkamer. Grens docht het aardig op het merk van wienenergie. Friesland liet het afwitten en het maken afspraken in het energieakkoord net. Er komt definitief geen nieuwe serie van het tv-programma Doch het verdient dwarp. Dat had producent Geert van Thun besletten. Nevens hem wien er net genoeg dwarpen die het meidwan wonen. Het programma wie de laatste 2 jaar bij Omroep Friesland te zien. Joenen vannacht opklarings met temperaturen kreeg boppen het vriespunt. Monoday bewolking, maar ik zinnen. De temperatuur in het opneemt aan 9 of 10 graden met een krachtige eerste wind.